Eerst in 2009 ben ik er mee gestart. En eigenlijk heb ik vroeger zelf gedanst, hostessenwerk gedaan, parttime, theateracademie gedaan. Eigenlijk alles wat ik leuk vind, heb ik gewoon samengevoegd. En, In een eigen bedrijf. In een eigen bedrijf. En werk van gemaakt. Nou ja, ik wilde eigenlijk gewoon in theater. Dat was wel iets wat ik wilde doen. Maar ik merkte ook dat ik ook heel graag op de achtergrond ben. Het is ook niet dat ik iemand ben die altijd op de voorgrond wil staan. Helemaal niet zelfs. En ik merk dat ik met de kostuums gewoon heel erg leuk vind om dingen te maken. Ik ben vrij creatief. Veel ideeën heb. En op deze manier kan ik het toch, zit ik het toch in de showbusiness, zeg maar. En, maar niet op de planken. Nee, niet op de planken. Nee. Weer achter. Als je zelfstandig bent, heb je altijd wel moeilijke dingen, want je moet altijd door. Je kunt niet even. Nee, maar goed, je moet wel altijd door. Het is niet dat je even kan zeggen, nou, ik ben ziek vandaag, ik blijf thuis. The show must go on. Ja, juist. Moeilijke beslissingen. Ik kom uit Den Haag en ik woon in Maaseik. Dus voor mij is het soms moeilijk van, welke richting leg ik me meer op de Randstad of meer in het zuiden? Oké. Ja. En tot op dit moment doe je beide combineren? Ja, en zolang dat gaat, blijf ik dat doen. Oké. Dat is wel een kwestie van plannen. Ja. Dat is wel gewoon is de juiste balans te vinden of is het altijd een beetje week per week zoeken? Ja, toch wel. Ja. Zeker omdat ik natuurlijk gedeeltelijk nog, net als zei, in Den Haag woon. Ja. En dan gedeeltelijk in België. Ja. Dus echt veel rustmomenten zijn er niet. Dus je moet je wel inbouwen, want dat breekt op. Ja. Heb je dan niet zoiets van, nou, ik wil wel eens over binnen nu en een nabije toekomst ga ik wel de knoop doorhakken voor een van de twee? Ja. Om toch iets meer die rust te vinden. Maar ik weet niet welke. Ja, ik denk dat bij mij, we werken wel heel veel met veel kostuums. En we doen er ook echt ons best voor om die er goed uit te laten zien. Het is niet eventjes een standaard iets van een feestwinkel. Nee, er worden echt op maat gemaakt. Ja. Dus daar probeer je eigenlijk wel mee te onderscheiden. Ja. Als je het echt wil doen, zeker doen. Absoluut. Maar er komt heel veel bij kijken. Ja, het is niet even doen. Je bent echt altijd ermee bezig. En dat is heel goed, maar je gaat jezelf niet overwerken. En zeker in het begin niet. Stapje voor stapje. Je bent er altijd mee bezig, dus eigenlijk zeg je tussen de regels door, privé komt even tijdelijk op een tweede plek te staan. Ja, en daar moet je wel een goede combinatie in vinden. Ja. En bewust van zijn. Heel bewust, ja. Maar dat is niet erg. Als je het leuk vindt en je kunt dat, dan moet je dat zeker doen.